In Houderwiek is juster de buurtcamping openen. Op de camping zijn alleen nog maar inwoners van het dorp. Het doel is dat mensen beter met elkaar in de kunde komen. Ja, ik ken hier niet zoveel. Ja, en nu wel. Ik bedoel, ja, je moet nooit vergeten, cultuur die verraadt altijd wat. Nou, en ja, als je positief bent, dan mogen ze je wel, denk ik. Vrijwilligers uit het dorp in de oude dagen het ontwerkwest en hebben de camping kleermaken. Alle plakken binnen dit weekend bezet. Het is een camping voor en door de buurt. Dus we staan hier dankzij een tiental vrijwilligers die met ons deze camping hebben opgebouwd en georganiseerd. En daar staan Huilerwijkers, dus mensen uit het dorp komen hier kamperen. Alle plakken bij dit weekend bezet. Harton Miranda Kleijsen luidt, komt de camping de Takkemier weer. Ja, wat ons betreft wel. Ja, heel graag. Ja, we moeten nog beginnen, hè. Het is dag 1, maar ik vind het nu al gezellig.